Na 3 weken van stoempen en afzien deed niet alleen het peloton het gisteren aanvankelijk rustig aan. En toen op de Champs-Élysées het tempo omhoog ging, stond de familie al klaar voor het laatste steuntje in de rug. Wat is eigenlijk het eerste wat u tegen Koen gaat zeggen als hij hier weer in Parijs is? Gefeliciteerd jong, je hebt het gedaan en je hebt gepresteerd wat je wilde presteren. Een goede plaats in de etappe, een ontsnapping en uitrijden, dus meer dan geweldig. Koen de Kort haalde zijn persoonlijke doelen en kwam met een brede grijns over de finish. Voor hem was zijn tourdebuut een droom die uitkwam. Het is wel mooi om mee te maken. Zeker ook als je dan hier door Parijs inrijdt en dit is langs Notre Dame. En dan al dat volk hier op de Champs-Élysées. Het geeft wel kippenvel hoor. Echt wel mooi. Als je op tv kijkt, denk ik dat elke jonge wielrenner hoopt dan ooit op de Champs-Élysées mee te kunnen rijden. En zo mooi was het ook eigenlijk wel. Het is wel afzien, die Champs-Élysées, die keitjes die... Die lopen niet zo goed als het op tv lijkt hoor. Het is behoorlijk stuiteren, maar het was de pijn wel waard. Ook zijn ploeg Skill Shimano kende een paar pijnlijke momenten. Ploeggenoot Kenny van Hummel stal vele harten in zijn dagelijkse strijd tegen de klok. Maar het uitvallen van Piet Rooijakkers uit Gerwe was een enorme teleurstelling. Nou, het was echt een valpartij die niet had hoeven gebeuren en niet had mogen gebeuren. En dat hij dan ook zo hard valt dat hij nog nauwelijks iets kan. Ja, dat is verschrikkelijk en dat was een dieptepunt voor de hele ploeg, denk ik. Stef Clement weet inmiddels alles van dieptepunten. De Rabo-ploeg kende een gitzwarte tour. Maar de zege van ploeggenoot Garate op de Mont Ventoux van zaterdag maakte een heleboel goed. Ja, dan zijn die laatste 3 kilometer ook voor jezelf een soort zegentocht. Zeker omdat het wat had tegengezeten voor ons in deze tour. Was het extra mooi om zo'n etappe te winnen. Die jongen die schrijft gisteren gewoon geschiedenis. En dat is voor zichzelf natuurlijk schitterend, maar voor ons was het ook heel prettig.